Als mensen mij vragen, geloof je in het hiernamaals? Dan zeg ik nee. Ik geloof in het hiernumaals. Ik help andere mensen hun eigen weg te vinden. Iedereen wil gelukkig zijn. Niemand wil pijn en lijden. Maar wat je zaait, zul je oogsten. Dus als je gelukkig wilt zijn, dan zou je geluk moeten zaaien. Dus dan moet je ervoor zorgen dat dat wat je doet, dat dat bijdraagt tot het geluk en welzijn van levende wezens. Sommige mensen denken, oh, groot huis, mooie auto, weet ik wat allemaal, dan ben ik gelukkig. Maar dat is niet geluk, dat is bevredigen van je zintuigen, etc. Maar geluk, dat komt als je bijdraagt tot het werkelijke geluk van levende wezens. Doordat ze zich gedragen in overeenstemming met hoe ze werkelijk zijn. En werkelijk bestaan we uit liefdevolle goedheid en mededogen. Of zoals christenen zeggen, uit naaste liefde. Ik vind mijn rust op het moment dat ik met iemand aan het praten ben en ik iemand kan helpen. En dan moet ik ook rustig zijn. Dan moet ik stil zijn van binnen. Zodat ik kan luisteren naar degene met wie ik praat. Dat ik kan luisteren naar mijn eigen hart. En dat ik kan luisteren naar de inspiratie die ik krijg van de lama's en de bodhisattva's. Druk maken, dat doe je zelf. Als er allerlei gedachten in je hoofd opkomen, laat ze gaan. Je hoeft ook je gedachten niet te geloven. Richt je op je ademhaling. Laat je ademhaling zich ontspannen. Dan ontspant je hoofd zich ook. En als je hoofd zich ontspant, kun je makkelijker bij je hart komen. En wat je bent zit niet in je hoofd, zit in je hart. We leven alleen maar nu. Niet in het verleden, niet in de toekomst. Nu. Als mensen mij vragen ook, geloof je in het hiernamaals? Dan zeg ik nee. Ik geloof in het hiernumaals. Als ik doodga, dat is nu. Op dat moment. Als mijn lichaam dan gestorven is het nog steeds nu. Mijn geest verder gaat, is het nog steeds nu. En als ik opnieuw in een baarmoeder ga, om geboren te worden, is het nog steeds nu. Dat verandert niet.